Wacht meneer. Kan niet hoor. Wacht lang bang. Nee man, wacht man. Bang hier. Wacht man, meneer aangati. Niet bang hier. Meneer aangati. Ik ga niet bang. Wacht. Bang hier. Wacht meneer aangati. Ja, pas op kaslijn man. Gaat je gaat bang misschien ook zo bang. Ja, Ja, ik ga niet. Ja, met de kaslijn. Wah. Dankie met die lobby man. Waar blijf je in de auto erop? Ja, ik kon het hier nog pakken man. Zet maar af en toe. Oh, oké. Kijk hier. Wat is je naam? Kader jou. Kado. Kijk hier, ons doen. Als je een kasje man, is een kus. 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 Ja. Wat met de kus? Niet bieren, maar niet. Een kus, een dode. Kus met mensen. Daar achter je zo, dan is het dode mens. Een leraar zo. Je dode mens. Ja. Hij is dood nou, 3 dagen. Voel hem net zo een beetje. Bang hoe jaren! Bang! Kijk! Nee, man. Lieve bang naai man! Bang naai! Bang drop me! Wat? Gaat ik klim niet? Nee man. Bang man! Hoe jaren bang! Nee man! Bang gaat ik bang! Nee, wacht. Bang niet! Wacht meneer. Bang kan niet hoor! Wacht lang ik bang! Nee man, wacht man. Bang hier! Wacht man, meneer aangati. Niet bang hoe jaren! Meneer aangati. Ik ga niet bang! Wacht. Bang hoe jaren! Wacht meneer aangati. Bang hoor! Ik ga niet bang! Je gaat je trap hier bij de huis man. Nee, los gaat lopen. Hier liever die mannen bang. Nee man, ze zien goed is. Bang. Zij zien goed is. Meneer Afrikaans praat, die praat Engels. Bang man. Praat Engels, talk Engels. Dan gaat die spook, is een spook man. Nee bang, weet mijn hart. Bang, die man liever hier. Nee man, als een Noram zo aan het praat Engels. Bang, ik moet waar. Kan je die man liever? Mensen schreeuwen. Die man liever. Bang, die man liever hier man. Is het een man of een vrouw? Ik zeg voor jou. Bang, hoe jaren wacht. Bang, nee man, gaat ik film. Wacht man, meneer aangati. Bang, nee, wacht, gaat hier vriendjes aan bang. Nee man. Bang. Hou hem terug uit zo. Nee. Meneer aangati. Nee, dan gaat die poedie bang. Nee, dan gaat die poedie. Hij gaat mook toe. Nee bang. Praat Engels. The guys loving you. Nou can you see, now we don't know. Nou gaat hij rust. Nice loving you bang man. Praat nog Engels. The guys loving you. Jij, wacht man. Nee man. This is a life body bang. Bang, this body is leaving me. Ja, dat je bang naar huis toe bang. Kijk hier bang. Bang, kijk hier. Die man liever man. The guys loving you. Nee. Ja, ik bang, hoe jaren lang niet. Ga krijg je bang. Kijk, je praat Engels man. Let me get out here. Nou kijk, nou gaat lezen als je Engels praat. Bang, because look, I'm nothing to do with this body now here. Let me get over here. Hoe mensen er nou, ik heb nothing to do with it. No, I'm getting over here now. Als hij body nou veel grijpt, als het over is met jou, weet je dat? Bang, ik kan dwars in die mensen bang, die maar this body is loving you. Als hij maar nou veel grijpt, als het over is met jou. Basta, ja, this body is just a body ja bang. Nee, hoe schreeuwen ze die mensen? Die body liever bang. This No. body is alive. Hoe gaan we dit mook toe rijden? Wat bang? Hier kan niemand die met de mook en I'm in the mook. Zie je dat de body makes sounds here? This guy is not dead, he's alive. Meneer aangati. Auntie, is a body wat move. Hoe jaren, bang. Nee man. Bang, is a fucking body man. Kijk hier. Als was een body mas movie. Wat? Maar ja, mijn knieën, je zult zijn mouw. Bang. Bang. Bang, die body fucking movie bang man. Zie man, zij zien goed dus. Dat is wel een zien goed die bang. Je kan me zien man. Wat roept zij? Wie? Roept zij? Bang, ik roep die bang man. Die is fucking body movie. Nee man, die body movie. Zij zien goed dus mijn broer man. Bang. Sama si pelangkul si mati betul. Als je van ziet wat zo in Brazil. Van, kijk hier die fucking move. Zet achter toe. Los die anties af, die anties gaat, waren niet van jou niet. Auntie. Zij zien goed dus, ons niet. Auntie. Ons niet van Maleis toch gauw. Ja, auntie, as a body ja. Auntie is bij die partij nat man. Los auntie. Auntie, as a body ja kan help me ja.
The body is alive. Niks body is alive man. Body is alive. Kijk hoe fucking zo weet ik kan misschien die body leven man. Man, Sy niks sien body goed was as my alive broer, man. man. Bang. Ik kan zien fucking planting, die fucking body leven hier. Jullie zeggen die man is drie kan vrek. Kijk hier. Die man is een man dood ja. Ja, fuck, ik fucking jou die ding hier. Hij die was. Wag man, moet Die aangaan. fucking ding leven. Ah, zo. Je body is leven ja. Los die mensen. Ja. Los die. Ik bang, ik kan niet voor je mensen zo laten bang, maar die fucking body leven. Kijk hier. Relax, sy sien goed as. Hoe kan jy relax met Toch heb je een maallijst van hem nou. Sy sien goed as. Vat my are fucking malais toch altijd die kar kia. Maar ze gaan nie los in 'n body wat nie fucking movie nie. Nee, gaat niet met de maallijst toe. Yo, waar van hem die man? Is dit 'n man of 'n vrou? Ja, maak op een knie laat hy wij. Hij sien Dreko hier. Ja, hy gaan daar fucking huis toe hier. Gewelan. Fuck. Kan jy fucking na trus met fuck. Fuck jy die kar.